Wico's wat bestuurd hebben in Friesland. Laatst was er een, die ben nog populair. Nou, populair dat is er wel een beetje al, maar het leeft altijd bij de meesten en de nostalgie is er altijd nog. Die direct kaarten me hadden, zei, ja, maar hebben jullie wel brullenspelen? Hebben jullie wel brullenspelen? Ja, en dan stinkt dan niet bij stil hoeveel brullen nou weer draait hebben. Maar het uitrekenen met bergen. Ja, maar ja, wat leeft dit? Het is mooi. Krijg je dit het is prachtig. Prachtig. De muziek mooi je nog zelf. Prachtig. Het idee is hartstikke leuk. Het is heel mooi bedacht. Ik heb eerst zoiets van, ach, dat is al gaat Lien Lip, maar dat gaat wel trots onder mij. Ja, het idee dat Hien Sieben, Marie en ik al wat, om snel de midden wat te doen. En toen kwam Geert met die documentaire. En toen we die west weer, ja, dan kwamen we wat los en dan kwam Geert ik maar het idee van daar en daar. Ja, ik wil even Marie en Sieben praten, want daar heb ik het allemaal praten. Ik hier het inderdaad eerst maar een beetje op een leeg pitje gewoon. Dat ik zei van, nou, doe maar net, ik moet u Den Bosch komen. En ik zit hier nou en dat is ik west, verliezen tijd. En ach, nou ja. Maar Geert belde toch weer op. Ik zei, ah, nou, je bel je maar weer eens op. Ik zit er even nog naar denken. Dus toen belde nog een keer. Nou, toen zei ik van, dan zet je maar op een listje. Het is wel leuk. Ja. Heel gezellig. Echt heel leuk. Ik kan, nou, die hoorde ik al hier weer eens even te zien. Hè? Want sommigen hebben echt jaren net met jongen. En dat vind ik dan het eerste wel heel leuk. En ja, het repeteren, dat jij erbij natuurlijk. Ik merk wel dat er nog heel veel gebeuren moet. Maar ik geloof wel dat het wel klaar komt. Dus we moeten er nog even naar schroeven. Maar ja, dus dat vind ik wel. Maar ik vind het heel gezellig. Maar dat is nog niet alles. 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 Ja, toen ik voor het eerst de microfoon even pakte met de Wico's. En ik zang het vers van ik zal nooit geen traan meer om je laten. Ja, dat bracht echt emotie bij me los. En ik voelde echt weer dat liedje Famke. Dat, ja, ik kan het net vertalen, maar het gevoel kan huilen waarom, ja. Dat ik dit nog beleven mij. Ik bedoel, ik ga zoveel dingen met jong. En ik ben dus begonnen bij de Wico's. En dat de Wico's toch ooit nog weer in zo'n groep waar binnen komt voor een paar jaar. Ik vind het heel geweldig. Nou, en ik heb nog zoveel kaarten verkocht. Dus de Wico's is wel echt een begrip. Ja. Ik denk dat er heel veel mensen teleurgesteld binnen. Ik hield als je Geert zo en ik zou het je hem dit doen. Dat vecht maar aan hier, want dit rent u te gaan. Nu best een tweede Geert. Nou, ik denk krijg als de Beelse Revue. Ik zei, dit zet deur. Nou, en dan hebben we het al 3 maanden. Al 3 keer bedoel ik, ja. Ja, ik krijg de telefoontje dus. Alsjeblieft, kom het naar 12 snijden. Alsjeblieft, naar 12 snijden. Ik heb hier zo, als het regelt, ik kan graag van snijden, want ik wil vrij graag naar Cambuur. Die ben er direct bij. Ja, ja. Wij doen het verschrikkelijk goed bij om een aantal programma te hebben. En dan zo verder van liedje denk ik foutje in, maar dat mooi dat ding. Dat ging de winkel vroeger op het podium mee. Ik kon het echt fouten met vlees weg van die niet door. Dat is mooi wat foutje, vind ik.